Van miljoenen om plan voor het worstelen energietapassings bleven voor eerst op een plank lezen. Minister Kamp besleert juist de middag dat een groot van de subsidiepot voor het worstelen energie naar kolencentrales stageert. Dat de teleurstelling van een protte ondernemers. Er zijn drie redenen. De eerste reden is dat de kolencentrales langer iepen houden, sowieso 8 jaar langer, terwijl we besloten hebben dat we dat afbouwen beginnen. Het tweede is dat de biomassa uit Canada komt, dus dat het overzees biomassa is, dus dat de subsidie eigenlijk overzees besteed wordt. En het derde is dat innovatie en lokale duurzame energieproductie, dus lokale economie, net van de groen komt. Bij E-Kwadraat in Ljouwert luidt een kwart van alle onvragen uit Nederland. In de subsidiepot zit 4 miljard euro. Faber denkt dat tussen de 2 en 3 miljard ervan naar de kolencentrales gaat. En dat betekent dat er net volle oerbloed voor orenplannen. Dat denk ik aan biogas, denk ik aan zinnenweiders, denk ik aan grootschalige zin op daken, denk ik aan monomestregisters. Dus al van dat soort dingen die gaan net erop. Een van de onvragers van subsidie is Wiebe Godik van Sijsbierum. Hij wil graag een monovergister op zijn hier. Dat is een Lietse vergister die het alleen nog op donk draait. Maar daar moet er nou langer op wachten. Dan weet ik nou al zeker dat we er eerst net in investeren. Maar dat kan net uit. Dat kan absoluut niet uit. Het is jammer dat ze mat, maar daar moet subsidie bij. Het lichtpuntje is dat er in september weer 4 miljard euro subsidie beschikbaar komt. Faber heeft goede hoop dat een protte plan die bij zijn bedrijf inzien binnen dan wel financiële stiepen krijgen.